op deze informatieavond van Loket Zwijndrechtse Waard. Mijn naam is mevrouw Timmers en ik ben teamleider van de onderbouw. Zoals bij iedereen bekend, kunnen wij deze informatieavond niet organiseren zoals we dat graag hadden gewild. Hierdoor kunnen wij u niet ontvangen in ons prachtige gebouw. Maar om u een beetje een beeld te geven, hebben wij ervoor gekozen om u op deze wijze kennis te laten maken met Loket. Normaal gesproken is deze avond alleen voor ouders, verzorgers van leerlingen van groep 8. Maar we weten ook dat naast u op het beeldscherm mogelijk uw zoon of dochter mee zit te kijken. Dat betekent dat wij in ons praatje ons richten op de ouders, verzorgers, maar ook rekening houden met de leerling die mogelijk naast u zit. Daarnaast wil ik ook onze collega's van de basisschool welkom heten. We hebben altijd een heel goed contact met hen en we weten ook dat zij meekijken vanavond. Gedurende deze avond kunt u via de live chat vragen stellen. Maak daar ook zeker gebruik van. Aan het einde van de avond zullen we terugkomen op de meeste van de door u gestelde vragen. En voordat ik het vergeet, wilt u ook nog even kijken op onze nieuwe website. Deze is sinds afgelopen woensdag in de lucht. En hier kunt u informatie terugvinden en ook nog een beeld krijgen door de foto's die daar te zien zijn. Wat gebeurt er nu allemaal binnen ons gebouw? We kunnen u niet meenemen echt het gebouw in, maar het zal u verbazen als u eenmaal binnen ons gebouw bent wat wij allemaal te bieden hebben. Loket is een VMBO-school. En VMBO betekent voorbereidend middelbaar beroepsonderwijs. We zijn dus geen eindonderwijs. Maar we bereiden leerlingen voor op het middelbaar beroepsonderwijs. We geven les aan VMBO-leerlingen met een basis- en kaderadvies. En dat advies wordt door de basisscholen afgegeven. Het VMBO duurt 4 jaar. En het eerste en tweede leerjaar, dus klas 1 en 2, noemen we de onderbouw. Leerjaar 3 en 4 zijn dan automatisch de bovenbouw. In de bovenbouw worden de profielvakken aangeboden. En in de onderbouw bereiden wij onze leerlingen voor op deze keuze voor profielvakken. We hebben veel keuze in deze profielen. We hebben namelijk zorg en welzijn, economie en ondernemen, techniek en daarbinnen BWI, bouwen, wonen en interieur, PI, produceren, installeren en energie en MNT. Mobiliteit en transport. Maar zover zijn we nog lang niet. Vanavond richten we ons op de keuze waar jullie voor staan. Namelijk, welke school past bij mijn kind? Voor zover mogelijk nemen we u de school mee in, doordat een aantal collega's vertellen over wat Loket te bieden heeft. Bijvoorbeeld, mevrouw Stolk. Zij is Leko. En wat dat is, kan zij het beste zelf vertellen. Vergeet u niet de vragen te stellen via de chat. Ik ben mevrouw Stolk en ik ben Leko op Loket. Leko staat voor leerlingcoördinator. Als leerlingcoördinator ben ik samen met de coaches verantwoordelijk voor het welzijn en de schoolvoortgang van onze leerlingen. Daarom heb ik ook regelmatig contact met de coaches om dit met hen te bespreken. Ook heb ik wekelijks contact met het ondersteuningsteam. Zij zullen later deze avond aan het woord komen om u te vertellen wat zij op Loket voor onze leerlingen kunnen betekenen. Op Loket werken we met laptops. U kunt een laptop via school regelen bij de rentcompagnie. Ook hebben we nog steeds gewoon boeken in huis. In juni zal u een boekenbrief ontvangen waarop staat hoe en welke boeken u moet bestellen. Naast leerlingcoördinator ben ik ook docent Nederlands. Mijn collega, ook docent Nederlands en ook leerlingcoördinator, zal na mij aan het woord komen om u iets meer te vertellen over Loket. Goedenavond, mijn naam is de heer Van der Velde. Ik ben nu leerlingcoördinator van klas 1 en ik ga volgend schooljaar met deze klas mee naar de tweede. Zoals bekend hebben we verschillende lessen op Loket en wisselen de leerlingen elke 45 minuten van lokaal. Op Loket hebben we theorielessen zoals Nederlands, Engels en wiskunde. De meeste van deze vakken lijken op de lessen die ook op de basisschool worden gegeven, bijvoorbeeld rekenen.
Maar leerlingen krijgen ook te maken met nieuwe leergebieden zoals M&M en NRG. M&M staat voor Mensen Maatschappij. Dit is een combinatie van de vakken aardrijkskunde, geschiedenis en economie. NRG staat voor natuur en gezondheid en lijkt een beetje op het huidige biologie wat op de basisschool gegeven wordt. Daarnaast volgen de leerlingen ook praktijkvakken. Dit zijn de kunstvakken, techniek en natuurkunde. De lesdag op loket begint om 8:30 en eindigt uiterlijk om 4:15. Deze lesdagen voor de onderbouw vinden voornamelijk plaats op de derde verdieping. Dus ook wel de thuisbasis voor de onderbouw. Op deze manier kunnen wij de kleinschaligheid waarborgen. Iets waarvan wij merken dat leerlingen dat heel erg waarderen. Op de derde verdieping zijn ook de kluisjes van de leerlingen waardoor ook dit gecentreerd is. Een van de lessen die niet gegeven wordt op de derde verdieping is techniek. Dit komt omdat we hier een prachtig ingericht techniekplein voor hebben op de eerste verdieping. Maar daar zal mevrouw Waldmans u later deze avond meer over vertellen. Wij merken dat het in het begin altijd even zoeken is voor de leerlingen. Gelukkig hoeft men het niet helemaal zelf uit te zoeken. De leerling wordt hierbij geholpen en ondersteund door de coach. Mevrouw Hensen is een coach en zij zal u zo meteen meer vertellen over de manier waarop dit binnenloket is georganiseerd. Voor nu wens ik u een prettige avond. Zoals gezegd is mijn naam mevrouw Hensen. Ik ben docent M&M, geef leefstallessen en ik ben ook coach. Elke leerling binnen loket heeft zijn eigen coach. De coach is een actieve begeleider die leerlingen helpt om het onderwijstraject op school zo goed mogelijk te doorlopen. Gedurende de schoolloopbaan zal de leerling zich steeds meer ontwikkelen richting zelfredzaamheid. Dit betekent dat de rol van de coach gedurende de schoolloopbaan kleiner zal worden. Uiteindelijk is de leerling zelf verantwoordelijk voor zijn of haar onderwijsproces, waardoor de overstap naar het mbo gemakkelijker kan verlopen. In principe heeft iedere coach zo'n 16 leerlingen onder zijn hoede. Een coach heeft regelmatig coachgesprekken met de leerlingen. En in deze coachgesprekken worden zaken zoals resultaten, planning, maar ook sociaal-emotionele zaken besproken. De coach spreekt regelmatig met de leercoördinator over de leerlingen. Ook onderhoudt de coach de contacten met ouders en is het eerste aanspreekpunt. Loket hecht heel veel waarde aan een goed contact met ouders. De coach speelt hier een belangrijke rol in. Tevens hebben de leerlingen LOB-lessen, loopbaan, oriëntatie en begeleiding, om ervoor te zorgen dat de leerling de goede keuze kan maken voor één van de 5 beroepsgerichte profielen die wij op Loket aanbieden in de bovenbouw. Dit gebeurt door lessen te volgen bij de coach en de profielen te bezoeken en door gesprekken met de coach te houden. Buiten lessen en coaching zijn er nog allerlei leuke extra's binnen Loket, zoals de Lego League, Loket Sport en over dit laatste kan mijn collega meneer Mak u veel meer vertellen. Goedenavond, ik ben meneer Mak, docent lichamelijke opvoeding. De afgelopen jaren bieden we op het Loket een sportpakket aan. Het is belangrijk en leuk om met zoveel mogelijk sporten kennis te maken. En dat kan bij Loket Sport. Dit is een sportpakket wat we aanbieden bovenop het reguliere lesrooster. De leerlingen die kiezen voor Loket Sport gaan 2 uur per week extra sporten. De leerlingen ondernemen sportactiviteiten die plaatsvinden op het loket zelf, maar ook bij clubs en verenigingen in de regio. Loket Sport is bedoeld voor alle leerlingen die houden van sporten. Zeker niet alleen voor de hele goede sporters. We vinden plezier in sport ook het allerbelangrijkste. We kunnen hierover vertellen, maar het is natuurlijk veel leuker om via social media te bekijken wat we de afgelopen jaren hebben gedaan. Omdat Loket Sport buiten het reguliere lesprogramma valt, zijn er kosten aan verbonden. Op dit moment is dat nog niet bekend en kan ik u daar nog niet meer over vertellen. Misschien op de open dag. Van pleintjesvoetbal gaan we naar techniekplein. Mevrouw Waldmans neemt u verder mee. Goedenavond, mijn naam is mevrouw Waldmans en ik werk hier op Loket als techniekdocent. Ik geef in de onderbouw natuur en techniek, ook wel afgekort NNT, en in de bovenbouw geef ik BWI, bouw, wonen en interieur. Nou, de leerlingen die hier op Loket starten, zullen ook starten met NNT, met natuur en techniek. Zij krijgen hier in het eerste jaar 3 uur per week en in het tweede jaar 2 uur per week. De lessen zijn veelal praktisch ingericht om de leerlingen voor te bereiden op een eventuele doorstroom naar een van de techniekprofielen die wij hier op Loket bieden.
We hebben de afgelopen jaren voor techniek hebben we heel veel geïnvesteerd in moderne technologieën, nieuwe technologieën. Zo hebben we bijvoorbeeld op het techniekplein een lasersnijder. We hebben 3D-printers waarmee de leerlingen aan de slag gaan. Dus echt om ze een beetje voor te bereiden op die nieuwe innovaties die er op dit moment aan de gang zijn. Techniekplein is ook ruim opgezet, veel ruimte. We staan ook dikwijls met 2 docenten en een TOA op het techniekplein. TOA is technisch onderwijsassistent. Daarvan hebben wij de meerdere op loket rondlopen met ieder zo zijn of haar eigen expertise. En met dit alles hopen wij om de leerling goed te kunnen voorbereiden op de toekomst. Ik ben mevrouw Beek en ik ben een van de 2 zorgcoördinatoren op loket. Mijn collega mevrouw Groen is ook aanwezig. Zij beantwoordt de vragen rondom zorg in de chat. Behalve 2 zorgcoördinatoren bestaat ons ondersteuningsteam uit nog 2 begeleiders passend onderwijs en een schoolmaatschappelijk werker. De begeleiders passend onderwijs kunnen ons als school adviseren rondom verschillende hulpvragen. En kunnen bijvoorbeeld ook observaties in de klas doen wanneer het bij een leerling even wat moeilijker loopt. De schoolmaatschappelijk werker is 4 dagen per week op loket aanwezig en voert gesprekken met leerlingen die daar behoefte aan hebben. Zoals net door mijn collega mevrouw Hensel werd uitgelegd, werken wij op loket met coaches. Zij zijn het eerste aanspreekpunt voor de leerling. Indien er iets extra's nodig is voor een leerling, buiten de gewone lessen om, wordt er door de coach na overleg met ouders een zorgmelding gedaan. Binnen het ondersteuningsteam wordt dan besproken wat er kan worden ingezet. Je kunt dan denken aan remedial teaching, schoolmaatschappelijk werkgesprekken en diverse trainingen, zoals trots en water, een faalangsttraining of een examenvreestraining. Ook kan er gebruik worden gemaakt van de VIP-room, waar leerlingen individuele begeleiding krijgen en ook altijd zelf terecht kunnen voor het maken van hun huiswerk. Voor leerlingen die leerwegondersteuning, LWOO, krijgen geadviseerd vanuit de basisschool, bekijken we op loket wat er nodig is. Dat kan een kleinere klas zijn, een extra uur taal of een extra uur rekenen. Overigens geldt voor alle leerlingen dat zij door de zorgcoördinatoren in klassen worden ingedeeld op basis van de informatie die we van de basisschool krijgen. Leerlingen met dyslexie werken bij ons met TextAid, waarbij de laptop teksten voorleest. Daarnaast hebben we ook een dyslexiecoach. Ook voor leerlingen met Nederlands als tweede taal is er wekelijk extra begeleiding van een docent Nederlands. Zoals u hoort zijn er binnen loket veel mogelijkheden in de ondersteuning. Op die manier willen wij ervoor zorgen dat we leerlingen zoveel mogelijk bieden wat ze nodig hebben om hier tot een diploma te komen. Zo, en dan bent u weer bij mij terug. Ik kan me voorstellen dat het veel informatie is. Als het goed is, kunt u deze avond altijd nog even terugkijken via een linkje op onze website. Ik wil u, voordat ik afsluit, nog het volgende onder uw aandacht brengen. Wij weten niet wat deze bijzondere tijd ons nog gaat brengen. Normaal gesproken hebben we in januari onze proeflessen en onze open dag. Of en hoe deze door kan gaan, is op dit moment nog niet te zeggen. Hou onze website goed in de gaten. Als er een mogelijkheid is, dan houden we onze loket proeflesdag op maandag 11 januari. Deze dag zal dan alleen voor die leerlingen zijn die een voorlopig VMBO basis- of kaderadvies hebben. Verder staat onze open dag op 20 januari gepland. Mocht uw zoon of dochter willen aanmelden voor loket, dan kan dat via de basisschool. Zij geven het advies af en zij krijgen van ons te zijner tijd de aanmeldformulieren. Deze formulieren levert u na invullen weer in bij de basisschool. Zij zorgen dat deze afgegeven worden op loket. Let u erop dat de sluitingsdatum is voor de aanmelding. Dat is vrijdag 26 maart 2021. Zorgt u ervoor dat uw aanmelding op tijd binnen is, dan krijgt u van ons te horen of dat wij uw zoon of dochter kunnen plaatsen op loket. U heeft gedurende de avond veel vragen kunnen stellen. Wij zullen nu, voor zover mogelijk, daar antwoord op geven. Dat zal gaan over de algemene vragen. Voor individuele vragen kijken we of we op een andere manier de antwoord op kunnen geven. Heeft u na vanavond nog vragen? Neem dan gerust contact met ons op. Voor nu, bedankt voor het kijken en luisteren.
En namens het team van Loket wensen wij u een fijne avond en succes met het maken van een keuze.